Het water wint terrein langs de Middellandse Zee. Hier lagen niet lang geleden nog de badgasten. En op meer plekken spoelde alles weg. Se ha ido absolutamente toda la playa. Si no queda prácticamente nada de arena. Es un ejemplo muy bueno de costa erosiva. Het proces is volgens deze geoloog niet meer te stoppen en zo verdwijnt de kustwering in het water. En de volgende barrière is deze spoorlijn. Ja, dichter bij de zee kun je als treinreiziger natuurlijk bijna niet komen. Maar met verandering van klimaat, stijging van de zeespiegel, erosie hier langs de kust, rijdt deze trein al bijna in de zee en begint hier ook steeds meer de twijfel te groeien of deze historische spoorlijn nog wel te redden valt. In 1842 opende de eerste Spaanse spoorlijn ten noorden van Barcelona. Hij was wel 50 kilometer lang. De industriële revolutie was begonnen. Anderhalve eeuw later zijn er de gevolgen. Steeds heftiger weer en een spoorlijn die voortdurend moet worden opgelapt. Al helpt dat nauwelijks. En weten de treinreizigers inmiddels niet beter. Estamos acostumbrados a que la línea esté en mal estado. Ya es diario. Cada vez hay más mal tiempo, más lluvias y lo destroza todo. La velocidad de los cambios sí que sorprende porque los podemos palpar. No es esto, no es un anuncio, ya es una realidad estos cambios que estamos sufriendo. Esta línea de tren tiene los días contados. El traslado de esta línea al interior por cuestiones de seguridad. Sería una solución entonces, ¿no? Absolutamente. Een beslissing om de lijn te slopen is nog niet genomen. Toch lijkt die voor een volgende generatie onvermijdelijk. En intussen zetten de stenen zich schrap voor de volgende storm.